Zo. Joe. Ja, keurig. Ik ben Boudina van Steinvoorn. Ik werk in het Bollenvaartshuis in Snits. En dit is mijn hinde Venna. Dat kan net hier, oeh ja. Het is echt mijn kostbaarste bezit. Ja, ja, het is echt mijn vriendin, zeg maar. Ja. Hallo. Welkom op deze bijzondere, mooie, magische woensdagmiddag. Ik ben Boudina van Steinvoorn en ik werk op de 2e etage. En deze mooie zwarte parel onder mij, dat is mijn paard Venna. Ik begon ooit op Dierendag en toen dacht ik, goh, ik ken hinder. Ik denk, die meesten zijn gek maar beest. Ik denk, goh, misschien is het leuk dat ik mijn hinder meeneem. Nou, en zo gezegd, zo gedaan. Kom maar even. Wauw. È una musa che ci invita. Venna vindt het echt superleuk. Ik is zo'n haar merk, hè? Ze mag graag aandacht, ze gaat echt naar de meesten toe. Er liep hier zomaar een paard bij jullie door de gang. Maar ik ben heel erg bang voor. Ik heb een keer skopperd. Maar nu heb ik het wel daar. Ik heb een huid. Het is al iets zo groot, hè? Ja. Ik ben er wel eigenlijk een beetje bang van. Ja, dus stiekem ben je ik wel een beetje benauwd? Ja, een beetje. Ja, dat zit het. Zo door en niks, maar... Maar als je er één keer bij bent, is het prima. Goed zo. Goed zo. Met praatbeesten ook. Hé joh, wat maar hinders? Ik heb niks met hinders, maar ik vind het wel ook zo'n levenbeest. En vooral Friese hinders. Ja, dat is prachtig. Mijn boorman hier zeg ik altijd. En dan stieren ze van de hek en dan moest ik even naar hem toe. Even met hem praten. Ja, dat vond ik prachtig. Wauw. Hallo? Kom maar. Ja, kom. Het is natuurlijk best wel heel groot, hè, hinder. Dat komt best wel op die oor. En eerst merk ze wel dat ze wat bang binnen, maar dan later dan zeggen ze, oh, zo wel heel lief. En dan toch maar, hè, dan gaan ze toch wel een streep verder, zeg maar. En dat vind ik altijd mooi om te zien, want zij jou gewoon het vertrouwen. En dat kan. En dat vind ik mooi. Ja, ik vind het mooi dat ik dat waan kan. Nou, Gerrit kreeg het van een collega, die kwam binnen en die wie gewoon emotioneel. Zo ik weet niet eens wat het voortkomt. De muziek, nou, dat vind ik mooi. Ja. Hebben we wat goeds die in een fan? Hey.